opdracht die je gekregen had was, Kurt, maak een monoloog van 2 minuten. Waarin je vertelt hoe jij het weekend beleeft. Het is net iets langer. Geen enkel probleem. Ja. Wij zijn zeer benieuwd. We hadden ook gevraagd, als het mogelijk is, steek er een paar stemmetjes in. Ja? Goed? Doe ik. Kurt, dames en heren, het is aan jou. Kurt, de monoloog. Zaterdagochtend 8:20. Ik schiet wakker, struikel over mijn schoenen en mijn gedachten en waggel slaapdronken als een homoseksuele pinguïn naar de Senseo. Ik pieker, ik mijmer, terwijl mijn koffiekop volloopt. Waar ben ik in de fout gegaan? Begon het al bij de pizza van Paola? En zat ik op het verkeerde spoor bij Thomas de Gent? Is mijn geloof in Ares me fataal geworden? Of was het toch die fatale fietstocht naar Dendermonde? In ieder geval ben ik wel de held in een of ander Beverens konijnenkot. Denk ik. Ik hoop echt dat het verhaal van Showbiz Bart gelogen is. En gun Matthias Schoenaerts zo oprecht zijn gouden palm? Ik eet mijn cornflakes zonder dat Sven de calorieën ervan telt. Zaterdag 11:43. De radio blaast Ballada weer door de boksen. En ineens zijn ze er weer. De Happy Feet and Arms. Catamaliga, Mastra Ballada, Kerko Chico, Mosse Drugada, Danzar, Polar, Kyoji Varularu. Ja, het moet sinds de passage van Anthony Kumpe in Sterren op de dansvloer geleden zijn dat iemand zo vreemd op muziek bewoog. Dansen is het leukst als niemand kijkt. En nu ben ik alleen, dus one for the road. Gustavo Lima, il você. Zaterdagmiddag, 14:21. Een bewaker heeft me mijn maaltijd gebracht. Ik zie een beetje troost in haar lichtgroene ogen en fantaseer een zachte glimlach achter haar monddoekje. Ik ken of herken haar niet, maar ik noem ze Veronique. Mijn Veronique. Zaterdagnacht, 11:55. Ik knipper het licht in Wienes kamer aan. Haar kamer ligt erbij, alsof iemand midden in de nacht voor een storm of een vijand is gaan vluchten. Bij Sven trouwens net hetzelfde, maar hij had blijkbaar eerst nog de hele lesbo-roedel van Kaimoek een bad moeten geven, want overal liggen er badhanddoeken. Op Wienes bed ligt de tekst van Wish. Can we agree that tomorrow the story ends of the experiment? Ik denk, Wiene, zing het voor mij. Zing het met je luidste vibrato, je wildste tremolo. Schreeuw het in crescendo. Ik ga slapen. Zondagochtend, 9:41. Ik word wakker van stemmen. Zegt hij jou? Wat doet die gast achter dat glas? Ja, Leon, wat mensen doen achter glas, hè, manneke? Hun lichaam verkopen. Dat meende gaat niet uit, ja. Dat meen ik zeker, Leon. Goeiedag. Ah, hier zie. De Sven de Ridder is hier ook, zie. Wat kom dat ga hier doen, manneke? Ja, Theo. Kom ik doen wat ik overal doe, hè? Vervangen! En dan plots het zachte zoomen van helikopterwieken. Het geluid dat steeds meer aanzwelt en dan oorverdovend naast me landt. Wind in mijn haar, zon op mijn gezicht en glimlach op mijn mond. En ik denk, toch waren het mooie dagen. Ik hou zo van die mooie dagen. Alsjeblieft, vrienden. Geweldig gedaan, Kurt. Dankjewel. Q is good for you.